Wij zitten hier in een maatschappelijk eigendom. Elke generatie hier in Kolmsweg, bij mij in deze school samen broeken. En het is zo mooi dat het Wrottersong hier nog in deze school komt. Ik heb wel 10 jaar lang op 80 meter afstand een hele oude Jarino-keet, een bouwkeet van Stichting het Sociaal Cultureel Werk. En daar hebben we het Wrottersong ook al in. We begonnen al hier in augustus waren hier. Het bericht in de media dat Amarins failliet weer. Al redelijk snel ontstonden er ideeën om de peuterspeelzaal een eigen trooststaat te gaan. Al gauw blieken dat het wel een slagje koor. En eind september varigde hier weer het zeker. Het Wrottersong kon terug en de juffen konden haar baan behouden. Alles wien blied en de bandjes konden net wachten dat ze net 10 weken weer naar de peuterspeelzaal konden. Je zit in de stap 10. Hoe lang zit je hier al? Het is nog maar correct een jaar hier. Je zit weer het eerste onderdeel van Amarins, dat is 4 gaan. Als 4 memmen hebben we besloten om het over te nemen op vrijwillige basis, dus geen winstoogmerk, zodat het bestaan blijven kan. Ben niet het nodig gaat, die kan mij een fjouwerdagdelen komen, zodat ze een beetje versterking krijgen. En dat kunnen ze krijgen als ze fjouwerdagdelen komen. En de gemeente subsidieert dat ook, het is VVE-onderwijs, het zogenaamde voor- en vroegschoolse educatie. We tellen nog, mijn kwam er 1, 2, 3,